zin van het leven, dat is eigenlijk geen vraag voor mij. Het is meer een waarneming. Je moet het beseffen dat we allemaal als leven op aarde uitwisseling en behoud van energie zijn. En op het moment dat we beseffen dat we die energie zijn, kunnen we daarmee in harmonie samenleven en vinden we onze innerlijke poëzie. Daarbovenop is evolutie eigenlijk ook een luxe. Een luxe die maar al te vaak misbruikt wordt. En dat is gewoon spijtig. Gewoon fucked up. Bij de strot gegrepen, iedere ademtocht uit de lucht geknepen en geen enkele dag was ik voldaan. Sommige dagen worden doodgeboren, grijs en amper aan de nacht ontrukt. Enkel naar hun lied kan ik horen, enkel doodse stilte is het die mij verrukt. Worden omgezet, waar alles werkelijkheid wordt. Vele hiphoppers denken te beweren dat hiphop vanuit liefde komt. Maar ik ben ervan overtuigd dat hiphop eigenlijk vanuit haat komt. Haat en afschuw. Haat tegenover de maatschappij, alles erin, populisme van de maatschappij. Afschuw tegenover geld, iets dat op zichzelf geen waarde heeft, maar toch denkt de waarde te bevatten. Haat. Haat is de basis van hiphop. Haat en liefde is geheel. Relatief. Het is een gevoel dat niet kan bewezen worden. Velen zeggen dat ik lieg over mijn verleden. Sorry, misschien met de tijd wat dingen vergeten, zoals doelen in mijn leven. Leefde het snelle leven, want het leven is niet aan de gevers, maar de nemers. Vele vrienden werden nu straatondernemers. Wordt de hele scene aan de straat onderhevig. Want de hele scene geeft de straat niet te eten. Ik had het moeten weten, commercie en geld zijn een ziekte. Zelf achtervolgen, totdat de waarheid piekte. De meesten gaan ver om veel te kunnen graaien. Het egocentrisme dat doet de hele wereld draaien. Politiek is schijn van democratie. Waar te zangen af van economische fluctuatie. Ik breng het in de praktijk. Veel pessimisme, dus ik open hier een praktijk. Dat is praktisch, dat is hoe wij zijn.